kan mijn zonnebril ophouden, hè? Want ja, ciao bella. Dit is voor mij jeugdsentiment. En het grappige is, ik heb zelf nooit een Alfa GT gehad, maar in die periode was ik wel alfist. En dan ben je natuurlijk nooit helemaal alfist af, hè? Dus dat blijft wel een beetje kriebelen. Meerdere 156's gehad, 147 gehad. We hebben recent natuurlijk ook nog in de Junkyard race hadden we ook een Alfa 156. Die was in wat mindere staat dan deze. Bella. Alfa GT kwam eigenlijk zeg maar, een beetje aan het einde van mijn werkperiode dat ik nog leaseauto's had. We zijn zeg maar, een beetje halverwege die productieperiode. Ben ik met Autoblog begonnen en ja, zijn we eigenlijk, hadden geen leaseauto's meer. Want anders was hij er misschien nog wel een keer gekomen. Want het is wel, ik vind het echt een gave, mooie auto. Weet je, een beetje karakter. Gewoon een aantal mooie details. Als je ook het interieur bekijkt. Hè, het is hetzelfde dashboard feitelijk als de Alfa 147. Gewoon toch met... Ja, gewoon normale materialen, iets heel gaafs neergezet. Gewoon met die kokers waar de tellers in zitten. Een soort aluminium afwerking die totaal geen aluminium is. Maar die zelfs na jaren er eigenlijk nog wel goed uitziet. Deze heeft ook een houten stuurtje. Dat had ik ook in mijn eerste 156. Dan had je ook een soort nephout op de middenconsole. Ja, ik hou daarvan. Ik kan me voorstellen dat je denkt, echt dat houten stuur. Ja, ik moet er even overgeven. Maar het is in ieder geval karaktervol. En weet je, dit is gewoon echt een mooie auto. Ik vind het nog steeds een mooie auto. Ik denk echt oprecht Future Classic. En nu voor redelijke prijzen op te pikken, mits je een goed exemplaar vindt. Nou ja, en daarom staan we hier. Nee, er zijn natuurlijk wel meer exemplaren, maar het is, weet je, het raakt langzaam wel een beetje op. Want er zijn iets van 80.000 Alfa GT's gebouwd. Maar ook een aantal diesels. Nou ja. Ja, dat kan je leuk in het museum zetten. Goh, toen hadden we nog coupés met een diesel. Dat kochten mensen. Natuurlijk de 1,8 en de 2 liter benzine. Maar dit is de 3,2 V6. Kijk, het is ook gewoon mooi om te zien. Hè? Dit is de befaamde Busto V6. Dan denk je, Busto. Ja, dat is de naam, de achternaam van de ontwerper. Giuseppe Busto. Die werkte in 1947 nog voor Ferrari. Daar heeft hij onder andere mee ontwikkeld aan de 1,5 liter grote V12. Nou ja, weet je, dat is echt historie, weet je, waanzinnig. Daarna bij Alfa Romeo gaan werken. Heel lang daar gewerkt. In 1979 kwam de eerste variant van de Busto V6 op de markt. Uiteindelijk doorgeproduceerd tot 2005, 2006. En 3 dagen nadat het laatste V6-blok van Busto van de band liep, overleed Giuseppe Busto. Je zou bijna kunnen zeggen, ja, daar heeft hij op gewacht. Of toen zag hij niet meer zitten. Het is maar net hoe een beetje in het leven staat. Maar echt een snoepje. Door iedereen geprezen. Evil Magazine, Car Magazine, Autoblog.nl is er ook enthousiast over. Nee, klinkt fantastisch. Is gretig. Het is een grote motor voor het soort auto. Dit is nou ja, een C-segment coupé. Weet je, het is natuurlijk gebaseerd op de Alfa 147 of 156. Is dit gewoon een lekker grote motor. Ze hebben overigens vrij veel verschillende varianten van die Giuseppe, de Busto V6 gehad. Van 2 liter groot tot aan deze 3,2 liter groot. 60 graden V6. Kan je ook wel zien. Ja, die inlaat. Dit is mooi. Het is gewoon glimmend. Ik kan mezelf zien. Hi. Qua vermogen. Nog steeds wel goed. 240 pk, 300 Nm aan koppel. Dus een topsnelheid van meer dan 240 km per uur. Sprintje naar de 100 voor de Alfa GT. 6,7 seconden is gewoon rap. Weet je wat leuk is aan de Alfa GT? Hij gebruikt ook wat onderdelen van 147 en 156. Maar bijvoorbeeld deze spatschermen zijn hetzelfde als van de 147 GTA. Dus hij staat er ook gewoon wat dikker bij. Blijft een mooie auto van je. Het is echt oprecht een beetje thuiskomen voor mij. Hè? Ik heb dit dashboard. Ik had een iets andere variant met ingebouwde navigatie. Wat je nu natuurlijk niet meer wil hebben. Het is die navigatie niet. Maar het klopt gewoon allemaal wel. Ik vind dit echt de hoogtijdagen van Alfa Romeo.
En ze hebben er meer gehad, meer periodes waarin het gewoon lekker met ze ging. Dat ze gave producten hadden, dat het goed verkocht. Maar eind jaren 90 en begin 2000 was dat ook gewoon zo. Met 156, 147 en nee, de GT. Lekker. Ja, weet je, die motor hierin, dat is gewoon gaaf. Het is gewoon... Ja, hoe moet je het omschrijven? Een beetje ruig. Dat is het gewoon. En het is misschien naar hedendaagse maatstaven niet meer mega snel. Maar in ieder geval wel snel genoeg. En het klinkt leuk. Ik denk trouwens dat je een auto als deze ook nog een beetje kan helpen met een andere uitlaat. Maar dat mag niet van Joris van de Collectibles. Want die wil alles zo origineel mogelijk houden. Maar het is heel mooie lineaire opbouw. Hè. Als je wat meer gas geeft, dan loopt hij door de toeren. En dan gaat het allemaal nog enthousiaster. Hij heeft niet per se die toeren nodig. Hè. Onderin ook genoeg koppel. Maar weet je, mooi. Het is gewoon mooi. Het is gewoon lekker. Goedgekeurd. Stempel. Het is natuurlijk wel een voorwielaandrijver. Dat was voor sommige puristen bij Alfa Romeo natuurlijk eventjes wennen. Dus kan je zeggen, ja, aandrijving op de verkeerde wielen. Maar het is ook gewoon wel een fijn sturend apparaat. We zullen hem vandaag niet helemaal gaan afberen om bochtensnelheden en zo te halen. Maar destijds ook in de testen, 156, 147 en de GT kwamen er gewoon goed uit. Dat was gewoon een lekker sturende, mooi onderstel. Dubbele wishbones voor. Hè. Daar heeft Porsche bij de 911 GT3 eindelijk 30 jaar later ook voor gekozen. Alfa Romeo GT had dat dus al. Ja, het blijft gewoon jeugdsentiment. Als dit een 156 was geweest, met die motor, dan was het een GTA overigens. Eigenlijk zou ik een 156 2,5 liter V6 willen hebben. Ik word daar gewoon enthousiast van. Dus ik hoop dat er ook iemand echt enthousiast wordt van deze Alfa Romeo GT met de 3.2 V6. Er zijn misschien nog een aantal details die je even strak moet trekken. Wat vaak zoiets is een auto van deze leeftijd. Wil je daar meer over weten? Kijk dan even op decollectibles.nl.